is dus wat aan de Friese kant. En de 47e editie is onderweg. De start vanuit het Olympisch Stadion. Voor deze afstand over 42 kilometer en 195 meter. Dit is de doelkomsttijd na 10 kilometer. 29.28 officieel. 29.28, ja, dat is dan 18 seconden boven de doorkomsttijd uit 2021. Oh, Leon, dit is een moment. Bernard Kooi stapt uit. Dat is toch wel een... Ja, hij was toch wel van tevoren als, getipt als een van de... Oei. Als een van de favorieten. Oh, ja. Ja, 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 ja. Ja, dit is een... Ja, Galit zit dan op een schema van 2 uur 8. Half 2 uur 8, ja. 26. ...49.10 is de officiële doorkomsttijd bij de vrouwen. Dus het gaat sneller. Sneller dan vorig jaar. Ja, aan de manier van lopen, aan de houding, aan de manier hoe ze om zich heen kijkt... ...heb ik het indruk dat ze inderdaad niet zo goed meer in de wedstrijd... ...of in ieder geval op dit moment niet zo heel lekker in de wedstrijd zit. Maar misschien kan ze zich gaan pakken met de heer die ze nu voor zich heeft. Ja, daar loopt Luiten. 29 jaar. Haar derde marathon dus. Doorkomsttijd naar 25 kilometer. Toen al een verschil van 12 seconden tussen Luiten en Holteman. Maar hij versnelt goed door. Direct door, ja. Ja. Man met een persoonlijk record van 2:04:33. Maar Bellet is wel serieus hier aan de boom aan het schudden. Toituk uit Kenia. Dan Mr. Ed Belete met startnummer F28. Hier hebben we de vier namen. Abebayu, Belete, Misfin en Toituk. Na 30 kilometer 1:38:11. Zo. Ja, dit zijn dan indrukwekkende cijfers. 22 seconden. Na 35 kilometer onder die doorkomsttijd uit 2021. 1:46:37. Ja, dan geeft hij iets meer toe. Ja, hij moet eigenlijk nog wel 18 seconden. Ja. Ja, hij moet eigenlijk nog wel een flinke versnelling doorvoeren. Het ziet er goed uit. Hoewel in zijn gezicht lijkt hij iets meer wat leger te raken. Persoonlijke record van 2:20:46. Deze Belete. Misfin 2:18:47. De doorkomsttijden van die vrouwen zijn ook heel erg scherp. Nu laat Misfin wel een paar metertjes vallen. Raakt wat achterop, is dit de beslissing bij de vrouw. 40,6 kilometer, er zit nog 1 seconde onder, ja. Dus dat, ook hij heeft het heel lastig. In het Olympisch Stadion 2:04:13, 14, 15, 16, 17, 18 en hij is door het finishlijn. De Olympische limiet. Die staat op 2:08:10. Dat is niet gelukt. Maar hij heeft dus nog kans, of kansen, om volgend jaar toch deelname aan de Olympische Spelen op de marathon af te dwingen. Dit moet hem een geweldige boost geven. Maar daarachter toch ook die Tjarik knokt en passeert Shukut net op de finishstreep. Zij aan zij 2:08:36. Het parcoursrecord blijft dus overeind. Het record van vorig jaar, Almaz Ayana, de 2:17:20. Maar zij scherpt wel heel erg haar persoonlijke record aan. Mr. Ed Belete, de winnares van de Amsterdam Marathon. 2:18:20, officieus. 2:26:05, de Olympische limiet voor deelname aan de Olympische Spelen van volgend jaar Parijs.
Ja, 2:30:59 had ze. Hè? En ja, wat ze hier laat zien is ongekend. Daar zijn de laatste 100 meters voor Anne Luiten. 2:26:20. Nou, die gaat ze echt wel redden in 30 seconden. Dat gaat lukken. En dit is echt een heel bijzondere prestatie van deze Nederlandse. 29 jaar. In pas haar derde marathon snoept ze er weer zo'n 4 minuten vanaf. 2:26:35 voor Luiten. Wow. De Olympische limiet is binnen. Helemaal stuk. Dit is schitterend.